Erik Ennema. De oorlog in het Midden-Oosten, in de Golfregio, het allerhande gevolgen. De prijs aan de pomp, binnen daar zelfs een sprekend voorbeeld van. Maar de geopolitieke toestand speelt ik op orenterrein. De wenningmerk, om maar eens wat te nemen. Theo Vos is uw chef-zaakkundige op dat merk van die wenningmerk. Theo, goeiemiddag. Goedemiddag. Ja, wat verneem je in de wenningmerk van deze oorlog eigenlijk? Nou, eerlijk zijn, het enige wat we op dit moment nog maar echt merken is dat de hypotheekrente dom maar even een heel procent ongeveer omheen is. Dat is Dus natuurlijk wel dat dat is een rechtstreeks gevolg van wat er gebeurt in de Golfregio? Dat kun je wel echt wel onder de onrust in het Midden-Oosten wijd. Ja. Hoe is dat te verklaren dan? Want ze zitten daar maar raketten op elkaar en zo wat heen. Maar hoe heet dat dan bij gevolgen voor de rentestand? Ja, dat gaat op een gegeven moment, jouwt dat natuurlijk wel onrust. En die onrust die slaat dan ik op een hypotheekrente. En dat zit eigenlijk per 0,1 of 0,2%. En dat is nou al een paar keer geweest. En mijlkoor is dat ongeveer een heel procent nou stijgen. En als je dan een hypotheek van door maar zo'n 3 ton neemt. Ja, dan vind je dat direct wel in de pot. Ja. Wat betekent dat voor de verkoop van wenningen? Minder bezichtigingen op de Grieks? Nou, dat valt eigenlijk wel op mij. Als ik het even het laatste jaar in je besjocht. In de winter, maar in de winter is er altijd in de winter wel wat een dip. En we vernemen nou de oren in de weekenden, vernemen wij het varierswaar, vernemen we echt wel weer dat het de olie onloekt. Alleen je weet nooit hoe het oost-west is. Dus we zorgen echt wel dat het weer onloopt op dit moment. Het is net zoals voor het hier, het normaliseert een beetje. Alleen het is absoluut net slecht op dit moment. Nee, oké. Dus in die zin valt het effect van wat er in de Golfregio gebeurt op de wenningmerk nog wel wat ta. Nou weet natuurlijk net Ian hoe langer dat wordt en hoe onvoorspelbaar altijd al je bloot. Want vooral dat lezen, dat maakt het meestal niet zenuwachtig, hè? Nou ja, die oordelen natuurlijk in wel hoor. En het is natuurlijk wel zo van. Het is eigenlijk in de waan van de dag. Want de ene dag is het samen en 2 dagen later is het weer oors. Ja, en die onrust en die instabiliteit. Ja, dat werkt het voor geen werkt dat niet in het vader. Nee, in ieder geval economisch. En straks stil ik. Als het langer worden, dat iedereen begrijpt dat dan de prijs dik omheen kennen. Van alles. Dus ik denk dat we mij zo ander eigenlijk wel op zitten te wachten dat er in ieder geval wat duidelijkheid en wat meer rust valt. Ja, nou ja, sowieso dat die oorlog opgaat natuurlijk. Maar er in elk geval wat helderheid komt in wat nou de plannen precies binnen. Ja, klopt helemaal. En dat geldt dus ik voor de wenningmerken. Helemaal, de hebben we natuurlijk nou in die wenningmerken, als het echt lang oond wordt, ja, daar zul je er echt wel wat van vernemen. Alleen ja, de andere kant is het bossa. Er zijn nog steeds te weinig huizen voor te veel mensen. Ja, en dat verhoort je toch in ieder geval nee. En dus dat is de keerzijde van het hele verhaal. Nou, dit is hopen sowieso voor de mensen die het hebben, dat de oorlog net al te lang meer wordt. En voor de mensen die het ziek binnen naar een hoers. En zeker dat die rente omheen gaat, moet het ik net al te lang meer worden. Want hoe langer dat het wordt, hoe zenuwachtiger de mensen ik worden en daarmee de merk. Volledig mijn mens. Dus vooral voor de meeste daar is het allerbelangrijkste. Alleen in onze liefste provincie. En vooral mensen die dan in de wenning zitten, of onder verkeken, is het gewoon beter dat er wat meer rust in de hele situatie komt. Ja, zo is dat. Theo Vos, dank u wel voor die verhaal.